En al is het meeste al bekend, de officiële bekendmaking door de voorzitter van het Haatstembureau, Vert Kronen, is belangrijk. Ik noem steeds de partijnaam en dan het aantal stemmen. Want deze definitieve cijfers die gaan naar de kiesraad in Den Haag. Die de landelijke uitslag bekend maakt. Dat is een dij letter als oors. Alle stemmen moeten met de hand teld worden. Maar dat daarna net weer elektronisch? Ja, natuurlijk zou iedereen het liefst willen dat je weer elektronisch kan stemmen. Maar dat is een beslissing van de landelijke politiek en kiesraad. En die hebben kennelijk twijfel over het systeem. Laten we hopen dat ze het oplossen. Ik denk dat het een keer kan. Dat je gewoon zonder internetverbindingen, met stickjes bij wijze van spreken, alles elektronisch kunt doen. Daarnaast altijd kun je nog een printje maken van letterlijk een strookje van zo heb ik gestemd. Kun je ook nog controleren. Ik heb inderdaad zo gestemd. Ja, dan heb je een dubbelcheck. Esther Hanemaier van Dokkum kreeg de meeste vakkerstemmen in Friesland. De nummer 31 van het CDA bleef een partijgenoot Harry van der Molen voor. Treden weer Isabelle Dix van GroenLinks. En vierde Christa Oosterbaan van de Partij van de Arbeid. Op telflater zien Dongerdiel en Ljoutradiel nee, die alles bij de Frieske stembureaus van een leien dakje. Nou, eigenlijk hebben we geen problemen gehad. We hebben ook nog nooit zo weinig klachten gehad van burgers. Je hoort al wel eens een keer van hier kan moeilijk een rolstoel er binnen of hier staat het licht niet goed. Maar er is ook geen enkele klacht over dat mensen zich niet veilig voelden in de stemhokjes. Nee, ik ben zeer tevreden.